Wel heel apart, want ik heb 8 jaar mijn protonochten willen dit werk niet. Dus dan is het wel een moment, zeg maar. Jeroen Gem stapt als burgemeester van Tietjerkstra-Diel. Hij zal nog verder als directeur veiligheid van de Veiligheidsregio Friesland en regionaal brandweercommandant. Maar hij zal het werk als burgemeester wel missen. Vooral het geerwerkje. Geerwerkje met collega's, maar ook geerwerkje met een ambtelijke organisatie. We hebben een ongelooflijk mooie ambtelijke organisatie, maar leuke mensen. Mensen die ik betoef binnen in hun werk. En dat samenspel, want mijn rol, maar ook de rol van de collega's en de ambtenaren, dat is fantastisch. Het zal wel wennen worden voor Gem. Het is altijd wennen naar je omjouwing, maar wij hebben natuurlijk een protodien in Anno-verband. Dus Dantemedeel, Noord-Friesland en Achtkarspelen. Dat wil een hele mooie geerwerking. Dat zie ik wel missen. Als er een burgemeester voortgaat, moet er vanzelfs ekken naar je komen. Maar is daar al wat over bekend? Er gaat helemaal boet mee om, dus daar weet ik eigenlijk niks van. Maar dat begin maart er naar je naam neemt wordt waarmee opvolging zal. Zolang er geen waarnemend burgemeester is, wordt de taak overnaamd door de loco-burgemeester. In dit geval wethouder Titie Willemsma. Ze zal ook wel wennen maken aan het idee dat Gem voortgaat. Wij zullen hem zeker missen in het college en in de Rie. Het was hartstikke nog een geerwerkje. Ik heb 6 jaar mijn geerwerkje mocht van de 8 jaar dat hij burgemeester geweest is. En dus dat wordt weer even wennen. Daarom hoorde Willemsma ook nog een toespraak. Een emotioneel gebeuren. Het is wel een moment, hè? Dus het is wel je wil, om Jeroen, want Sanne en hem, Jeroen te spreken en hem een goed afscheid te wensen, vind ik van belang. Wat zou je nou het meeste missen aan hem? Nou, ik denk toch zijn verbinding, maar ik zie attentheid. Hij zwaar altijd van een hele mooie, goede sfeer in ons college. En de grapjes, dat soort dingen. Wat mis je? Dus gewoon de persoon en zijn aanwezigheid. Hoe die jonge wijzig prutsen, hoewel je het afscheidsmoment van Gem wie, zit zijn werk als burgemeester er nog net helemaal op. Het is net mijn laatste dag. Ik bleef tot 1 maart bleef ik burgemeester. Ik heb een eervol ontslag gekregen van de koning. Dan krijg ik koninklijk besluit, maar een eervol ontslag. Dus tot 1 maart ben ik burgemeester en daarna neemt de loco het oer.